Twee van de bier. Dus je gaat in de vuurwerk komen? Twee van. Ja. Heb je dan een keuze gemaakt om het weer in Wilhelm? Nee, niet helemaal. Nog niet. Nee. Een beetje kijken en dan kopen wat. Hoeveel ga je ongeveer besteden? Oh, dat weet ik zelf niet. Daar heb je helemaal geen. Ik heb geen limiet. Geen limiet? Nee. Dus, niet al te veel hoor. Wat is ongeveer de grens? €50 ongeveer. Kijk deze. Heb je een keuze kunnen maken? Ja, zeker. En wat zit er in de tas? Ach, genoeg. Knal of sier? Nee, meer sier. Meer sierverwerk. Dus echt meer van s'avonds laat een beetje. Ja, s'avonds een beetje. Dat is het wel. Hoeveel heb je nou besteed aan vuurwerk? €52. Een zak met vuurwerk toch gekocht? Nou ja, daar haalt alles al op, dus ik moet morgen weer terug. En wat ga je morgen nog kopen dan? Vuurpijlen. Dat is echt wel het mooiste wat we hebben. Absoluut, we moeten wel vuurpijlen hebben, anders is er niks aan natuurlijk. Ik sta hier natuurlijk een stukje reclame te maken. Een beetje serviceverlening, we kunnen ook adviesje geven. Want Henkie en ik hebben er echt wel verstand van. Er zijn er veel die het alleen maar voor de financiën doen, maar we hebben er, dat is voor ons passie, kruid in het bloed. En natuurlijk een stukje bewaking. Ik bedoel, hier heb je geen geoude hoer om de deur heen. Je hebt ook van die winkels waar je alleen maar oude hoerderij om de deur heen hebt. Daar heb je niks aan natuurlijk. Je kunt hier met je kinderen rustig binnen komen. Dat is heel wat waard. Daarnaast, je hebt die benzinepomp. Dus dat moet hier wel rustig blijven. Ja, daarachter gebeurt wel wat, maar hiervoor niks. Dus eigenlijk heeft het een driedelige functie. Dat is wel hartstikke leuk. Ja, liggen. Komt niet, liggen? Nee, je liggen. Je spreekt nog de waarheid. Waarde vrienden, we zijn hier tezamen gekomen om ons voor te bereiden op het oude en nieuwe jaar. We nemen afscheid van een oud jaar en het nieuwe jaar zal zich binnenkort aandienen. De vuurwerkkoning biedt daarvoor de gelegenheid. En wij wensen u dan ook namens de vuurwerkkoning een heel gezegend en een gelukkig, knalrijk, kleurrijk nieuwjaar. Ik dank u.